Goedemorgen. Daar ben je mal. Ik zou zeggen, kom binnen. Wij kwamen voor jou aaien. Ja, dat begreep ik. Dit is al je Russisch. Dit binnen, deze fjouwer, daar binnen de zogenaamde bekende Fabergé-aaien. En dit ben een echte. Dit zijn de echte, maar ze binnen in het echt zakkerut. Dit is een lietse replica. En ik begreep, je bent dus slucht op aaien. Ja, ik op een gegeven moment in Den Haag weer een kunsthandel. En die begon mij aaien. Oh, dat vond ik wel leuk. Dus ik kocht een paar aaien en zag van lieverlee. Ja, hier, dat afje. Dit met al je steenaaien. En je steen versteld hoeveel manieren dat er binnen om een aai te versieren. Dat is het melkmeisje van Vermeer. Ja. Hier hebben we de anatomische les van professor Teul. Ja, ik vind ze alle mooi hoor, als ik ze net kocht. Maar ik ken eigenlijk net zeggen, dat vind ik de mooiste. Nee, dat vond ik wel een leuke, die vond ik in een zwinkeltje. Blij bejaard is goud waard. Nou, dat is toch exact. Nou, en ik ben al een beetje oud. Maar ik vreeg hoe oud jou bent, hè? Ik ben nu 90. Nou, dat is toch al heel wat, hè. Maar ja, het kost geen moeite, hè. Het gaat vanzelf. Trollimje. Die vond ik lezen. Die zeg ik steen en ik zeg, oh, dat ben ik. Die mag ik hebben. Oh, wat wiepke. En dat gaat nog altijd terug. Ja. Ik stop je nou nog net, ja. Nou is het sapeerske. Maar je hebt de aaien hier altijd uitstald? Nee. Een maand of peerske ongeveer, daar begin ik ermee. India, ik dit kocht, die komen uit Bali. Nou, ik denk dat ze nou zowat een maand hier staan. Maar ik ren er alle dagen nog even langs. Maar dat kwam hier ook, dan werd de flasken hel. Ik denk, oh ja, ja, dat is die. Oh ja. Kijk, dit is mijn tuingod. En direct gaat hij huilen van de regen. En zo nu en dan heeft hij een snotneus, dan zitten er 2 slakken in zijn neusgat. Ik maakte beelden met openingen om dieren erin te krijgen. Of het nou van onder, van boven of opzij is. Het is voor insecten, maar deze is uitgekozen door een mezenpaar. Eerst hebben ze geprobeerd hier, heel slim. Maar daar regent het in als ze daar een nestje zetten. Dus hier. En ik heb ze zien nestelen en die werden gevoerd. En dat ging in en uit. Kijk, ik heb die beelden gekleurd. Mijn man was erg ziek en ik wou een beetje fleur hebben. Het was winter. Ik denk, weet je wat, ik neem een kwast en ik ga schilderen. Goed, deze
Die heeft een hoornaarnest gehad. En weet je wat een hoornaar is? Hele grote wesp. Want hier kunnen ze in. Hier zit ook een gaatje. Hè, dat zat hier een beetje overheen. Dus de luchtstroom was goed. Hij zat helemaal vol. Kom maar. Ga je mee, Saar? Kom maar. Ga je mee? Ga je mee? Wat is die liefde voor de natuur? Ja, mijn vader liep al met een botaniseertrommel in een loep. En ik had een onderwijzer. En die woonde buiten. En die gingen we halen. En meneer Kampers, en hingen we de sliert aan zijn armen. En ik bracht hem weer terug. En die woonde buiten. En dan gingen we al bloemetjes kijken. Namen van planten. Ja. Maar in vergelijking tot het leven in Amsterdam... Daar zitten je bij de Ja, maar Dolomina's en de Provo's. En is dit heel wat anders? Nou, kijk, ik wil of midden in de stad wonen, of zo. Maar niet in de hoe heet zo'n wijk, Phoenixwijk. Nee, nee. Want ik heb een tijdje op de Grijden gewoond. En dan speelde ik piano. En dan was het klappen. Nou, dan voel je je zo rot. En hier speel ik midden in de nacht piano. Ja, kan. Heeft niemand last van.